Hoi, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben van Joen in Snits bij de makkers van alle Omroep Friesland Simmerhits. Maar de malje houden er mee op. Ja, Femke, en dat was Tiertek. Deze week hebben we de première van 2 nieuwe clips. Elske de Wal, haar nieuwe titelsongclip is klaar. Tweede première is de nieuwste clip van Reina Rodina. Ze is een Friestalige zangeres en multi-instrumentalist. In de Noordwien radiostudio is de hippe band Mixtapenburg One. Ze staan laatst nog in het Concertgebouw. Jan Dirk, dit wie toch wel je grootste simmerhit, hè? Ja, het is zeggen uit het aantal hits dat hij op YouTube gewoon heeft. Het is 88.000 en Martijn. 293, want deze keer wordt zometeen er pas bijgeteld. Het wie een van de fjouwe simmerhits die je hem hoorn hebben. Ik kan me dan voorstellen dat je hem denkt, goh, wat maak je er gewoon weer in? Ja, dat zoest is. En toch hebben we een oorplan bedacht. Nou, wat voor oorplan dat dan is, dat jaren we verderop in dit programma. Want we beginnen eerst met de allereerste clip van Van Joen. En die is van de Frieske zangeres Elske de Wal. Zij zong de titelsong van de Nederlandse film Alle Tijd. Dit is Chasing the Impossible. Another day, trying to find my place. Caught in the crowd, I'm just another face. Trying to fly, learn how to fall. It's never enough when you want it all. I can't give up, give up. Oh, you gotta believe this is for those who are chasing the impossible. This is for everyone who's lost themselves. Just carry on, carry on. Your time will come. Shooting for stars, waiting for take off. I'm here in the sun, why do I feel so cold? And I wanna run before I can walk. It's never enough when you want it all. I can't give up, give up, give up. Oh, you gotta believe this is for those who are chasing the impossible. This is for everyone who's lost themselves. Carry on, just carry on. The time will come. Believe the time will come. Oh, don't ever stop believing. Oh, don't ever stop believing. Oh, and don't just stop believing, baby. Don't just stop believing, baby. This is for those who are chasing the impossible. This is for everyone who's lost themselves, lost themselves. But this is for those who are chasing the impossible. This is for everyone, everyone. Just carry on, carry on, carry on. Just carry on. The time will come. Hey, the time will come. Hey. Zangeres Reina Rodina, wie Jedrik al te zien in dit programma. Ze die onderhouden mij aan het project Dillen in het Friesk. Nu is ze alweer een skoftje druk dwanden maar haar afstudeervoorstelling. En daarom zocht Douwe Talma haar op. Hey, Goeie.
Clipcar. Clipcar, ja. We komen van die videoclip vandaan. Nou, kom dan maar even binnen. Want, Hoezo? nou, ga maar even zitten. Want, Hoezo? Wat is er nou? nou, hij is nog net klaar. Die videoclip net? Nee. Maar wij wonen maar een sturen. Ja, dat is dus een probleem. Oh, dan lossen we het even op. We met die videoclip bijkomen. Hij moet uit Grains komen, maar... To the Batmobile. Let's go. Ready to move out. Ik ben Reina Rodina. En ik ben zangeres. En ik speel je viool en piano. Ik maak Friestalige muziek. Ik ben 23 en ik kom uit Akkerum. Ik ben nu sinds weer hier in Ljouwert. Omdat ik in Ljouwert studeer aan de popacademie. En ik zit nu in het laatste jaar. Oké, dan ben je nou als solo-artiest aan de gang, maar doe ik nog dingen naast? Ja, ik zit in de band Tickets Go Past. Die wie ik een clip krijg, maar een clip. Uit met die maakt zelf ik muziek. En toen ik nog een weer ben ik mijn vioolles begonnen. En toen ik 13 weer kwam ik in het Friseurorkest. Ze zien of de clip klaar is. En ik ben heel benieuwd. Ik had zelf eigenlijk ik nog net in het totaal jongen. Excuus, waar storing? Beteken je het wel even uit? Hoi, je bent weer aan het jaren. Hoe is het met de clip? De Grainse clipmakkers zei ze. Hoi Rijn en Johannes, kom maar even kijken. Nou, we zijn nu in Grains. Bij de Lords van Visueel Geweld. Nou, wat vind je ervan dan? Nou, dat vind ik het echt super mooi. We hebben met een GoPro-cameraatje. Ligt hier toevallig, dus ik kan hem laten zien als je wilt. Dit kleine apparaatje. Het heeft een fisheye, dus het geeft al een bepaalde sfeer, ander vervreemdend beeld dan wat je met een gewone camera krijgt. En die hebben we op de boot en op auto's aan verschillende zijden gemaakt, op het dak. En daarmee eigenlijk shots gemaakt om daar een clip van te maken. Wat gaat dat noemen ook uit hoor? Nou, 4 gaat over dat je op een hele lange dik rieden en dat je niks van je zorgen, niks achter je zorgen. En dat je waarom zorgen van wat ga ik eigenlijk al dienen en wat zou er nog aankomen. En hoe is dat nu ontstaan? In Zweden, toen jij maar Johannes, ik daar vakantie. En toen reden we dus op zo'n hele lange dik, werd we al in geen uren meestal zien kwamen wie en toen kwam er in een melodie mee op. En toen had ik dat gauw even opname op mijn mobiel. Reina haar vaststelling Wetterkaart had als inspiratie de Frieske natuur. Het zal een vaststelling op het wetter worden en ze is daarmee een nieuwe speler op de Frieske Locatietheater merken. De vaststelling gaat 4 en 5 maart in première ergens op het wetter bij Ljouwert. Een vaststelling, een clip, een single, een cd. Wat voor ambities had ze nog meer? Nou, het lijkt mij echt te gek om bijvoorbeeld ik op internationaal niveau wil voor mij Friestalige muziek op te treden, een vaststelling te doen. Nou is nog even de groeten doen, dus. Hoi, hij hem. Blinder hebben we weer een storing. Excuus voor het ongemak. De strekking van de volgende beelden wie... Hier Reina, hij is klaar. Oh, tegen tank! Fear
praten wat we niet verstaan. Ja, wilste Mighty het nog eigenlijk net begonnen is, hebben wij het hier in Clipka Plus alweer over de simmer. Want het gaat joen om een simmerhit. En er zijn nogal wat simmerhits west bij Omroep Friesland. Liek als deze, Sin Sin Sinne. Ik zei het al, je hoorde ermee op, want je jou eigenlijk de kans aan de Omroep Friesland sjuggers en harkers om een simmerhit te schreeuwen. Waarom doe je hetzelfde meer? Nou, we hingen op mezelf nog wel ideeën, maar aan de andere kant dacht ik van, we het nog voor jou een keer dienen. En misschien willen we meestal niet volle meer inspiratie hebben, die het hele leuke ideeën hebben, die het hele oren inzichten hebben, die het hele oren ideeën hebben als mij als tekstschreeuwer bij de simmer. Want ik kom toch heel tijd weer op dezelfde ding nu, dus ik denk van ja, meestal niet meer inspiratie hebben, liet het maar eens proberen. En hoe zit dat met jou? Want Dob is altijd verantwoordelijk voor de muziek. Ja, nou ja, ik ben gewoon heel benieuwd wat andere mensen ook kunnen bedenken bij dit thema. Dat wat Jan Dirk zegt. Dit is, we hebben gemaakt wat wij vonden, wat ons gevoel is bij de zomer. En andere mensen hebben waarschijnlijk hele andere gedachten over. En wat zijn dan de voorwaarden? Hoe moet ze dat oorleveren? We hebben een e-mailadres hier besteld. simmerhit@omroepfriesland.nl. Dus eigenlijk heel eenvoudig. Iedereen kan een soort van demo maken. Als je geen goede apparatuur hebben, maakt het helemaal net uit. Dus gewoon wat opnemen. Desnoods maar een cassette recorder of zo. Stuur het naar de omroep daar. We hebben een jury benoemd. En die zal alles beluisteren. En op een gegeven moment dan 20 mei, dan moet het binnenwezen. En als het dan binnen is, dan hebben we er 5 of 6 nummers uitkeers. Niet in elk geval al optreden maken voor de radio. En misschien ik wel voor de televisie komen. En uit al die instuurings wordt dan uiteindelijk de simmerhit kiezen. In de radiostudio van Noorderwien wie vrienden wieke mixtape en Burke One te gast. Dit binnen Oud Bogerman gongens. Ze zitten eigenlijk al hier in de Bogerman Big Band. En ze voelen het zo gezellig met elkaar dat ze besloten om naar het conservatorium in Zwolle te gaan. Yeah, mixtape Burke One. Yeah, jump, screwing it up, fucking it up, they're bugging it up, but nothing I'm not giving a fuck, but sometimes I just keep on bringing the bad luck, and I don't know what I'm doing and then I'm screwing it up, I don't know what's up, but what's gotten into me, I'm seeing only anger faces looking at me, shit, y'all to keep on complaining at me, saying what the fuck happened to you, Whitney, when I'm just making my mistakes, cause I hesitate a lot, my apologies for the appointments that I forgot, and all the bad things I said, things I've done, shoulda, coulda, woulda, but I was living it for the fun. But now I'm having regrets for the time I misled. I got too many debts to pay back, and it's all coming back, shit's all coming back because I didn't do what my mama said. Sometimes I don't know what I'm doing, and I'm screwing it over, yo. Sometimes I don't know what I'm doing, and I'm screwing it over, yo. I guess the migraine insane, the brain by the complaining people who say the Burke is not the but a bad name. But instead of bringing the pain I contain, use a missing method's gonna take away my pain. And I know there's not the way how I shit, yo, but I'm the chemical snap nose. Mama never chose to be the master of the ceremony. Wanna be the bees, that little ticket from university. Study theories, but please that shit to me. So I'm very sorry, most normally I'm going to journey to road trip in the pin. While I can spit the drum kids, everybody can hear it. So don't you interfere because it make no but the music and hip hop music. And this is the biggest reason I'm gonna choose it. Not abusing it, just using it in the right way, yo. Sometimes I don't know what I'm doing, and I'm screwing it over, yo. Sometimes I don't know what I'm doing, and I'm screwing it over, yeah.
Wij zien het eigenlijk al hier op middelbare school in Bogeman, in Snits. En de rapper is er letter bij komt. We hebben een keer tijdens een jam hebben we elkaar leren kennen. En toen hebben we met elkaar gejamd. Toen kwam ik Vincent in het balwerk in Snits. En toen had hij een nummertje met in. En toen weer direct straak. En toen ben we teruggekomen. En toen stien we op een gegeven moment in het Concertgebouw van Amsterdam. Daar ben we West. Ja, dat komt door Arjen. Hij hier een compositie maken en die had er opgestuurd naar het NBE, het Nederlands Blaasensemble. En toen kwamen steeds 4, 3 en voorrondes. En uiteindelijk dus in het Concertgebouw hier met won. Sander, Pieter, Klaas en Niels zitten nu op het conservatorium in Zwolle. En daar wil ik heen, binnenkort. En Vincent, wat doet hij eigenlijk? Niks. Ja, ik zit tegenwoordig nog niet op school, maar ik wil volgend jaar misschien naar de popacademie in Leeuwarden. Het is wel de bedoeling dat we nou echt proberen terug te brengen en hoop spelen, en binnenkort CD opnemen en dan hopen dat het een beetje omslaat in Friesland en de rest van Nederland. Ja, dan is het tijd om te zien wat de meest populaire videoclip van Friesland van de Oranje Wieken wierp. Het is tijd voor een oersjoch. Nummer 3. Zeg het op maar, my Do You Know? Nummer 2. De nummer 1 van Vliene Wieken, ze binnen een plakje zakken. Vangrail, my leven na de liefde. Nummer 1. Een nieuwe nummer 1 dus. Dit is Illinois, my Staring Into Mine. Now I'm lying here, staring at the clouds, feeling a heart beating. Now I'm lying here, there is no sound, only her mouth breathing. Don't let me down, don't let me down, 'cause I need you by my side, need to see you when I turn around. Don't let me down, 'cause when I turn my head, need to see those beautiful eyes staring into mine. Now I'm lying here. Why can't I sleep, gazing at the unlit ceiling? Now I'm standing here, standing on my feet, wondering what it is I'm feeling. Don't let me down, oh don't let me down, 'cause I need you by my side, need to see you when I turn around.
don't let me down. 'Cause when I turn my head, I need to see those beautiful eyes staring into mine. Kies deze week dus weer stemmen op 3 videoclips. Elske de Wal, Don't ever stop believing. Oh, Reina Rodina is this so used? en voor zelfs Illinois My Staring Into Mine. Don't let me down. Oh, don't let me down. Surf naar clipkar.nl en breng die stem uit. En takom weekend ben ik bij Freeze on Friday in Ljouwert. Zorg van meer informatie op freezeonfriday.nl. En ik zeg daar heel graag takom weekend weer. Hoi! Clipkar Plus.